Zoekepje ben ik geboren. Een zoekepje zo wie gekleed. Ik ga naar nu aankondigen voor u. Het is inmiddels onze vriend geworden van Arotax. En de sprekers als je in Ahmed en hij komt op met eigen muziek. Ağzımda sakızı şişirip arsız anlatıyor. Biz böyle gördük babamızdan, hele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bakmışlar. Seni gidin kralın yüreğinden canım. Dames en heren, Ahmed wil nog meer gaan zeggen. Nee, ik wil eigenlijk niks zeggen, maar het moet schijnbaar. Ja, ik ben de gek. Deze bij je mond houden, de microfoon. Dat voelt zo raar. Niet in je mond. Ik is zo graag genoeg? Zo, Bob. Oké, dames en heren, ik ben de gek die deze bende eigenlijk al een paar jaar aan het rijden is. Met plezier en met vreugde. Ik ben de enige die wat kleur brengt in deze vereniging, zoals jullie zien. Ja. In deze groep, als ze nuchter zijn, dan heet ik Ahmed. Ja? En op de terugreis is dat meestal wat andere namen, dat ga ik nou niet noemen. Ja? Maar er was echt wel een fans onder ons, die weten wel hoe het aan is. Ja? Ik ben blij dat ik hier ben. Ik ben blij voor show en voor Fleur. Ja? Ik wens jullie een fijne carnaval. En veel plezier en geniet er lekker van. Ja? En tot volgend jaar weer. Zo makkelijk kom je er niet meer uit. Is zo achterlijk, had niet daar. Weet je wat ze nou gaan doen? Ahmed. Ja. Pitbull. Ja, Pitbull ja. Taxichauffeurs, beveiligers, alles. Ja, alles zit bij elkaar. Het is maar goed dat ik weet waar jullie wonen, want vaker is het Ruzie een probleem. maken. De honden mag er niet meer komen. Je bent een Marokkaan of je bent Maar een niet. wel de beste taxichauffeur van Nederland. Voor ons. Wij waarderen dat zeer. We hebben ook klein presentje voor je. Ja, we hebben gezien, elke keer als ik die stoom achter in de taxi leg, de kleedjes zijn op. Maar, een heel mooi kleedje voor je. Kun je kijken of het ophangt, dat kan ook. Of gebruikt op de binnen natuurlijk. Maar we willen je graag het kleedje van de koelclub aanbieden. Mannen moeten de spiegel. Alsjeblieft. Nu
Nee, ik kreeg een pen en een vleugel en een glaasje en zo. Ahmed, hartstikke bedankt. Op jou kunnen we bouwen, we kunnen jou altijd bellen, je staat altijd voor ons klaar. Dames en heren, Ahmed, heeft u ooit een ritje nodig met het vliegveld of wat dan ook? Gewoon even Ahmed bellen, komt hij eraan. Dank u wel. Vroeger ben ik geboren.